Maar bro, dit is Superman, man, bro. Ik weet niet hoe het is Superman. Bro, bro, kreeg waarom, bro? Nou, hij kreeg waarom, man? Hij lijkt koud. Pap jeans, wat de pap jeans is die? Nee, man, bro. Wacht, Was het beat? Was het beat? Was het elkaar beat? Was het beat? Was het team mij beat? Was het beat? Yes, oh, Bro, dan moet wel beat, man, bro. Samen mij. Nee, bro, zij is lief van Josje Afina. Zij is lief van Josje Afina. Zij is lief van Josje Afina. Wat je nou reda met die man biedt. Zeg maar iets laat ik translate, man. Was het beat? Waar jullie vandaan? Waar jullie vandaan? Yo, toen is mijn saus. You know what he say? What he say? He say, your mouth look like a fish, man. But bro, why is it close, bro? Nah, your big shit. What say it? He say, your mouth look like a fish, man. Say iets, man. Say iets, man. What you gonna say? Is klaar? What you gonna say? Don't waste time. This is Atlantis. Ik wil lekker lappen. Mijn lappen. Mijn zus zei, ik slaap je vanavond niet, mijn bro. Ik raad de yo, mijn bro, even alleen. Oh, was het beat? Wat beat? Yo, maas goed, hij is die fienste. Sos. Hij is aan die boos en weer uit die hole. Volle nummer. Was er nog één? Hij zei nog een. Nog één? Nog een. Yo, maas die is op je stoof. Yo! Het jullie ooit een stoof? Sorry, ga